Goedemiddag vanuit Disney World. Is dit Universal? We zijn hier vanmiddag aangekomen, het is nu 4:30. En we gaan nu naar It's a Small World. Ja. Zo, jullie binnen hier. Kom maar binnen. Een kleine wereld achteraf. Het is denk ik het derde jaar op de rij of vier. Het is de derde keer op jaar dat het ding vastloopt. Dit is zo standaard ook gebeurd. Na deze attractie. Klopt, want je hoort het kutdeuntje nu dus ook nog de komende 1,5 uur. Nou, update, het viel mee. We moesten denk ik 5 minuten wachten. Yo mensen, welkom bij een gloednieuwe aflevering hier op Vago Games. En vandaag gaan wij een IKEA-kast in elkaar zetten. Om te beginnen gaan wij deze IKEA-kast goed in elkaar zetten. Laten we naar het eerste park gaan. Let's go, tot bij de volgende. Ik ga nooit meer in het achterstuur bij Julia als bijrijder zitten. Het is echt levensgevaarlijk dit. Echt niet te doen dit. We leven nog! Welkom bij de podcast. Vandaag zitten we in de People Mover. We gaan het vandaag hebben over dingen die mij niet interesseren. Disney. Disney World. Het doelpunt van een gemiddelde voetballer zoals Messi, die dan weer een mooi doelpunt heeft gemaakt. Ja, I don't care. Het is je werk. Aandelen en obligaties. Nederland.
Para su seguridad, permanezca sentado. Linkse y mantenga partijen. sus manos, brazos, pies y piernas. Rechtse partijen. Y cuida a sus niños. Frans Timmermans. Please step carefully onto the moving Frans Bouwen. platform Grapje, and Frans step Bouwen is into the geweldig. car. For your safety, René Leblanc. seated at all times. Elk programma van SBS 6. Speed red. First dates. Mongolen die meedoen aan... Hey, we hadden ook hier kunnen parkeren. Exploring today, like us. You know, if you would like to take a picture, you're more than welcome to. Just give her a wide ring of space, just like we're doing. And you're gonna take those pictures all together at the end. Jij mag bepalen of je vanavond wil jullie avond morgen. Lizard. Lizard, lizard, lizard. Lizard. Tjoe. Lizard, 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 lizard.
Yo mensen, welkom bij een gloednieuwe video hier op Vaak Games. Vandaag gaan wij weer de roomtour doen. Hey Roy, ben je er klaar voor? Wat? Kan ik de deur open doen? Nee. Ja, Roy zit op de wc. Dit is de wc. Op deze deur zit hij hierachter. Heel interessant. Dit is onze badkamer. Heel mooi. Staat er nou op mijn rug? Oh, die staat op mijn rug. Dit is Julia. Dat boeit niemand. En ik ben hier. Ik zal je ook eventjes ons prachtige... Zo. Gadverdamme. Ik kan het speekzwaard. Prachtige buitenkant laten zien. Wauw. Dit is echt aesthetic pleasing. Ik ben een aesthetic people pleaser. Hoe heet dat? Aesthetic? Aesthetic. Daar is Roy. Hij heeft lekker geplast. Nou, jongens, wij gaan naar het park. Welkom bij een gloednieuwe vlog in de Lazy River. Vandaag zijn we in Orlando. en dit is de Lazy River. Zoals de naam al zegt, hij is voor luie mensen zoals wij. En deze walvis. geweest om mij de camera te geven. Iedereen keek naar me. Weet je waarom het fout is?
Ik lekker ga vloggen. Ik ben een vlogmeester. Ik ga lekker zeggen. Ik neem het voor jullie met mijn vakantie. Er is wel water niet meer in. Vind ik niet goed.